Ik deed een stage op camping Vrijhaven in Heeg. Een Lietse camping die vooral shit, hoe kerst verduurzaam je op een camping. Dit is vooral het onderhoud, steen plakken, rondmaatje van onkruid. Maar ik bijvoorbeeld het kampvuurgebied, dat even netjes maatje en kleermaatje voor de simmer. En er is een Lietse excursie. Dan liet ik ze waar dan bepaalde vogels binnen. Natuurwetter en recreatie stiet voor grotendeels de natuur. En de recreatie, omdat te maken heeft met mensen die graag recreatief met natuur om willen gaan. En de wetter is omdat wetter toch wel een heel groot impact heeft op Friesland. Dus een lietse specialisatie naast plantenkennis. Mijn specialisatie wordt vooral het adviseren hoe de natuur kan verbeteren. Ik ben Berber Volkersma, ik kom uit Wakkum en ik doe de opleiding Natuur, Wetter en Recreatie in Lauwert.